middelbare school, want volgens mij moesten we niet kennen. Nou, de meneer met een serieuze baard op de bank, die ken ik zeker. Dat is op het Thomas College gezeten. Ja, tegenwoordig het vuile wascollege, hè? En zo is bij mijn oudste zoon in de klas. En de hoort Mark. Nu wordt het moeilijk, hè jong? De Rooi? Nee, het begint met een G. Gaal, Ja, van de Helbeek. ik ben de vader van Mark. Oh, wat leuk. Ja, Dag meneer Gaal. Ik ben ook wel eens bij jou toes Ja, geweest. zeker. Maar dan weet ik niet of geen toes wordt. Toen... Nee, maar we woonden op Telbeek. Dus dat Ja, was wel. je woont precies aan de achterkant van het school. sportveld. Ja, ja. Ja. Oh, wat leuk. Ja. Ja, nou ik gewoon kijken, zie ik ook wel Mark terug in. Ja. Oké. We hebben nog een keer een reunie gehad in de Maaspoort. Ja, En daar hebben we elkaar ook nog eens... dat weet ik nog. En het leuke is, dan hebben ze elkaar, goh, wij hebben lang niet gezien. En dan stier ze op het einde van de avond, stier ze toch weer met hetzelfde groepje bij elkaar, waar ze vroeger ook mee op de binnenplaats stond. Leuk. Wie is het met nog? Goed. Ja? Ja. Wij van Kikking, ik ben gezond. Ja, de leeftijd gaat tegen me, ik ben eigenlijk 76, maar we zien er nog steeds. En we hebben een hond, dus daar loop ik 4 keer per dag mee. 4 keer per dag? Ja. Ja, die moeten Ja, maar dat is goed voor het baasje en voor het biertje. voor het baasje en het biertje. Ja, maar dat is dat. Woont je nog door? Nee, we wonen hier op het begin van de Jangerweg. Oké. Dus daar zijn we 30 jaar geleden, 1997 zijn we daar gaan wonen. Dus we hebben al, ik heb van mijn 56e, van 1956 tot 1997 op de Elbeek gewoond. Oké. Eerst met mijn elders, later heb ik mijn elder de koers gekocht, toen ben ik er zelf gaan wonen. Dus ik heb heel lang op de Elbeek gewoond. En dat bevalt goed nog altijd? Dat bevalt Ja? prima, ja. Oké. Kijk, ga je het al verder opnemen? Ja, weet ik niet. Kent ze meneer Geurs, kent ze toch, of niet? Ja, die ken ik, want die heb ik... Dierenarts waren Ja, die hebben we al eens een keer in Ongerweg gehad. Oh. En toen ging daar net, toen was de Oedenlaaien in Tegelen, er was toen een schilderscursus was door. En ik heb hem een keer in het vastelovensprogramma gehad, al de kleierkaas. Oh. Met want die stierde altijd op de parade, hè. Ja. Dat werd G. Ja. En toen heeft er van alles verteld over vroeger, over de vasteloven en zo. Dus ik zal eens kijken of ik ze aan de proot krijg. Maar ik denk dat zal wel geen probleem zijn, hè. Dat denk ik niet. Nee. Maar dit maakte me op de tent en ik had niet in de gaten onderweg aankwamen. Dan had ik al gewoon meteen wel geweest. Maar je ziet... Nee, die zit de boede hier altijd. oké. Dus het is net te laat, om 12 is in die kloor. Dus dan gaat iedereen naar huis, om 12:15, ja, mama de heer te kloor. Wat bij jou? Nee, weet je niet. Nee? Maar ik ben met een hond wandelen. Oké. Ik ben niet van die jeu de boel. En hoe laat is bij jou gedeelte kloor? Dadelijk om 1 uur. Oké. En dat moet je zelf kloor maken? Nee, maar jij duidt dat nog altijd. Gelukkig wel. Ja. Dat kent hij goed. Uitstekend. Ja? Ja. En hoe is het met Mark? Maar Mark is goed. Ja? Ja, we worden Nijmegen. We woont er al heel lang. We hebben nooit Maak een allemaal studie. fouten, hè? Ja, maar de is er ook blijven wonen. Het gaat op zich het goed met hem. Prima. Doe hem de groeten Dat doe ik. van mij. Dat En doe wellicht zien we elkaar weer, Ja. Mark en ik, op een reunie. Maar, Aldo. Geen een fijne dag. Ja. Haaien. Georg. Neem die De mensen. komende weken even blijven kijken, dan zult je ook zelf voorbij komen. Ook dat nog. Ja, ook dat nog. Haaien, fijne dag. Ja, hallo. Haaien. Michael, dat is mij. Toch onze heer. Doorzetten ze. Dag jongelui. Nou, dat moet ik net tegen ook zeggen. Ja, wij zien de oude aap. Ik vind het zo Vrij jammer. Aldo. Dag, meneer Hier is Geurt. het Bas. Ja, uitstekend. Ik had niet Dag, alles Bas. verwacht. Hallo. Hallo Teun Ik zet hem Westmans. altijd aan als... Maar toch staat iets anders. Toch staat Jet Witmans. Ja, die mogen leren van Jet. Oh, oké. Wat moest je We hebben net zeggen? gezeurde boel. Eigenlijk niks. Want het leven is gewoon ledig geworden, ja. Ja. En dus we zitten hier een beetje te filosoferen over niks. Oh, heerlijk. Ja. Ja? Ja, over niks. Als we zulke gezeurde boel hebben, dan zien we leeg.
Hij was moeten concentreren op punten tellen. 200 jaar en dan ruzie maken, dat lukt ook wel, ja. Ja? Maar ruzie niet. Nee. Nee, dan zou je niet zo doen bij jij zitten. Nee. Maar het Maar was een wie komt tegenpartie. We komen elkaar ook tegen bij de Fysiofit. We zien ivrige sporters. Echt hoor. Ja. De ganse week zijn we bezig. Een beetje lenig blijven op de oude dag. Hè. Ja, dat doe ik ook al. Ja. Dan moet ik. Ik ken het klappen van de zweep. de oude dag. Ja. Ja. En dan vroeg ik me af, wordt ze een meisje spierpien van Chris van het niet sporten of van het walsporten? Vooral het vergaderen dan, hoe dat de oefeningen waren. Oh ja, dat doet je ook. Ja. Ze Ja, zeggen wel eens, ik dit doe soort wel- bankjes waar dan dukker mensen op zitten te vergaderen, dat noemen ze ook wel eens liegbankjes, hè? Ja, maar dat, Ja, maar we kennen elkaar te goed, dus Daar dat hebben- liegen dat wordt gelijk doorgeprikt. Dat Zo schrijft gaan we niet over- op. zo gaan we overdreven, dan beginnen we met de ogen te knipperen. Ja. Maar dat kind gaan elkaar... Ja, ja? dat lukt heel. Ze zijn wel een beetje aan elkaar Heel moeilijk. gewaagd, joh. Maar ja. Nee, maar het vermoeiendste is het bukken. Niet het ballen, maar het bukken. Ja, maar jongelui, daar hebben ze toch die magneetjes aan een teuken verroet gevonden. Ja, ik heb dat. We hebben afgesproken, dat doen we boven de 80. Ah, oké. En dat is hij nog niet. Nee, ik ben er nog niet. Hey, Paul, en dan- snotneus. Dat beetje spier wat ik nog heb, dat moet ik blijven oefenen. Dus ik zeg, niet helpen, niet pakken, ik doe het zelf wel. Ik ben een grote jong. Dus dat loopt regelmatig uit, dat is de boelen. Nou, maar, ja. nou, wij doen toch wel van 10 tot 12. En dan zien er toch veel mannen waarvan de vrouw denkt erom, ik heb de soep klaarstaan. Ja. En die haasten zich dan naar huis. En moet ze ook halverwege, moet er toch een tas koffie drinken. Ja, En we iedere drinken. keer is er weer een in de koffiemak met de kukskus. En wow, dat is Door altijd hem een te verrassing. Hoor. Ah, oké. Dan, We hebben het goed. ja, dat hè. is prima. En hier wordt allebei niet te sjaak Nee. vandaag qua koffie. Nee. Nee. Ik wie het was tegen woens, hè? Ja, Sinds, ja. sinds Stig in de Alde Kleierkast is gezeten. hè? onderin, Ja, Ja, dat vertelde ik Met niet de- net, ja. Toevallig gezien. Ja, ik heb het gezien, maar hij vertelde ook, weet je nog, toen was ik de hele kar leegmaken. Wat heel mooi kijken, dat is zo nieuwsgierig dat je opzet. Ik ben nieuwsgierig. Ik zeg, ja, dat zijn die het wel allemaal. Ja, maar het mooie was die belichting die ze geregeld had. Dat was een lange gang onderin, door al de opslagplaatsen Ja. van de woningen. En er ging iedere keer een bewegingsmelder. Als ze dan langer in de gang liep, ze kwam er niet licht. Ja, en zo- weer niet licht. Ja. En weer Ja. niet licht. Dat had een oor geduurd om dat heel fijn ingeregeld te krijgen. En we hadden ook een rookmachine meegenomen. We hebben nog wat roer Ja, in ja, die ja, gang. maar een Die beetje gang nou, dat was echt... spannend, Ja, het was net een Hitchcock-film. Ja. Of dan Halloween, nee. Ja, Ja. ja. Oh. Maar dat is de kind je een beetje met computers overweeg. Ja. Dan moet je een keer online kijken. Dat is echt leuk om een keer. Ja, Want en het allermooiste. Hij had verhalen verteld over de vastelovend. Wie dat vroeger bij hem toes ging. En dat echt. Van die verhalen die kan ze dik zo visualiseren wie dat dan ging. Met een, wat was het, een kist of een kast met allemaal grij erin. We hadden echt zo'n kist met een ronde deksel en het leek wel of je ieder jaar groter werd. Want er werd iedere keer meer grij ingegooid, wat niet meer geboekt werd, of met de carnaval geboekt werd. En tegen de tijd van Vastenhoven, toen ging ze weer kijken van wat is het. Hè? En dan hebben we nog alles uit en niks erin. Ja, dan moest ze een keuze maken. Ja, dat was mooi grij. Heel oud grij ook allemaal. En dat was nou precies de achterliggende gedachte ook van dat programma. Dat hebben we niet voor niks de Alde Kleierkast genoemd. Ja. Van mensen die een zolder hebben of een kas of inderdaad zo'n oude, ja wat zal het geweest zijn, zo'n scheepskist Zo'n of zo'n oude dekenkist. dekenkist. Ja, ja. Ja. Maar het allermooiste wat Paul toen vertelde, en dat is 2 jaar geleden of zoiets, Zoiets, ja. dat was, hij heeft toen het fraude gepleegd. Weet ze nog wat ik bedoel? Mijn naam is Haas. Al dus de voormalige veearts in Velm. Nee, de kaartjes toen. Die ze nog gemaakt. ja. Vertel het nog hier een keer, Paul. Nee, dat was, vroeger had ze boerenbroelof en dan ging ze door de oude Met de veiling. veiling Al de veiling. erop. Tegen het En dan ging ze.
En dan had ze keertjes, maar die kosten 35 cent. Ja. 35 cent, dat kost veel mij doen. Ja, want Nou. hoe oud was ik toen? In de Ja, joh, of 11, 12. Toen waren we nog heel Maar ik jong. kon wel een beetje met een potlood tekenen. En dan maakte ik precies de stempel nog. En voor mijn vriendje ook. En die ook nog. En dan ieder jaar de eigen kleur. En die knipte ik en dan een lintje eraan. En dan voor niks binnen. Hè. Och man, hadden we weer een limonade verdiend. Hè. Kijk, zo ging dat. Maar hij Ja, dat is tekent nou goed. nog mooi overigens. Ja. Hij heeft voor mij een mooie schilderij gemaakt. Ja, ja, ja. Met een golfbaan en met Jeu de Boel en weet wat allemaal niet. Nou, zo hebben we ons ooit leren kennen. Ja, hè? daarom. En dat was de eerste Tegelen. kennismaking. Ja. En Tegelen toen, Ja. want Lensaan reden we er langs, maar dat is toch niet Nee, meer, nee, hè? dus hebben ze woningen van gemaakt. Ja. En we zitten nu tegenwoordig het gebouw van de verkenners aan het spoor. Daar is zo'n oude school van de gemeente en daar zitten we in. Hartstikke mooi, super. Aan het spoor. De Acacia-straat of Torergens. Is dat bij de Boerenbond? Nee, dat is gewoon even kijken. Waar vroeger alles was Oh, in. alles, En dan ja. ga ze helemaal op het eind, kreeg ze waar die kerk afgebroken is. Aha. Waar nu een andere verzorgingstoestand. En door in die hoek door is dat ding hartstikke leuk. Dus het clubje is er Ja, nog. nee, nou, we zijn met een man of 10 en 12 hebben we nog wat meer plussen erbij. Hartstikke leuk. Oh, die moeten wij hebben. Ja, ja. Die hadden we gisteren ook terug. Ja? Oh, hey, in de straat. Het was wel feest in de city.